De Groninger dance scene gaat beter met elkaar samenwerken. Dat maakte cultureel ondernemer Marlijn Polman zaterdagavond bekend tijdens de opening van het dance seizoen. Kopstukken van de lokale dance scene kwamen in het poppodium Simplon bij elkaar om de toekomst te bespreken. Er wordt een webtool ontwikkeld waarmee alle organisaties met elkaar in contact kunnen staan om bijvoorbeeld data voor feesten met elkaar af te stemmen. De gemeente ondersteunt dit plan met een subsidie. We hebben in Groningen natuurlijk een goede scene, maar wel een relatief kleine stad. En daarom is het van groot belang dat iedereen zoveel mogelijk met elkaar samenwerkt, weet wat er bij de ander speelt. Ook nog geheim kan houden wat hij geheim wil houden voor de een. Maar dat er daarin zo optimaal mogelijk gecommuniceerd wordt, omdat we daarmee gewoon kunnen zorgen dat iedere organisatie zijn eigen bezoekersstromen gewoon vasthoudt of vergroot en elkaar daarmee versterkt. En daarmee geven we volgens mij aan de rest van het land een heel uniek signaal af dat dat op die manier ook zo kan. Met het sluiten van pand 48 en de veranderingen bij Paradigm is het een roerige tijd in de dance scene. Marlijn Polman is eigenaar van de vorige week gesloten Subsonic aan de Grote Markt. De succesvolle dancekelder ging dicht na een conflict met de huurbaas. Polman zit niet bij de pakken neer en hij heeft grootse plannen voor de toekomst. Ja, nou, het is nu wel even best wel wat klappen gevallen natuurlijk. Maar dat biedt ook wel weer heel veel nieuwe ruimte voor nieuwe initiatieven. Daardoor kan iedereen eigenlijk weer even van de bodem aan starten. En misschien is dat ook wel goed. Wij zijn in ieder geval zelf vanuit Subsonic heel druk bezig met een nieuw initiatief voor een nieuwe tent in het centrum. Want we vinden het slechte zaak dat er nu gewoon geen laagdrempelige dancegelegenheid meer is, waar mensen techno, house, drum en bass, dat soort dingen kunnen doen. En komende week komen we met een crowdfundingcampagne online en dan kunnen we iedereen precies vertellen wat we gaan doen. En ik heb er eigenlijk heel veel zin in. Het is de bedoeling dat de nieuwe danslocatie in de binnenstad voor het einde van het jaar zijn deuren opent. En ook de samenwerkingswebtool wordt dit jaar nog in gebruik genomen.